3 jaar geleden dacht ik dat zonne-energie een slimme keuze was. Maar in de praktijk, de zon schijnt terwijl wij weg zijn. En 's avonds betalen we nog steeds stroom van het net. Ik zie de stress in Anna's ogen. Verspilde energie, verspild geld. Het voelde onvolledig. Toen vond ik het ontbrekende stuk. SolarFlow 2400 AC+. Geen herbedrading, geen boren, gewoon inpluggen. Een directe upgrade. De avond valt. We telden vroeger elke watt, maar vanavond gaan we ervoor. We denken niet meer aan stroom. Koffie gezet. Het eten staat te pruttelen. En de oven? Waarom niet? Hij kan het allemaal aan. Zodat we leven op onze manier. Want de energie werkt gewoon. Begin klein. Schaal eenvoudig op. Groeit mee met onze behoeften. Het brengt balans in onze energie. En maximaliseert zelfverbruik. Meer dan alleen opslag. Het benut automatisch schommelingen in stroomprijzen. En Zenki AI, de energiemanager. Het leert ons verbruik kennen. Plant elk kilowattuur. En kiest automatisch de laagste tarieven. Het mooiste moment? Die energierekening zien dalen. Dat is niet alleen besparen. Dat is echte controle. Alles in één overzicht. Met één tik. Netwerk weg? Stroomuitval? We merken het nauwelijks. Het leven gaat door. En het belangrijkste? Zenguard zorgt voor maximale veiligheid. Elke watt onder controle. Elke cent bespaard. De retrofit energieopslag. Voor elk dak.